Mensen met psychische problemen worden door de GGZ geholpen. Met opvang en therapieën die al jarenlang tapast worden. Maar misschien kan het wel oors. Beter posten bij deze tijd. GGZ Friesland had er al ondervinding mee. We zijn begin van het jaar gestart met een groep hackers en jonge studenten om een programma te ontwikkelen voor mensen met een paniekstoornis. En dat smaakte wel naar meer. En zo hebben we eigenlijk bedacht om dat veel groter neer te zetten en de Dutch Health Hackathon te organiseren. Deze hackathon zal voor het eerst plaatsvinden in de blokje Sparta in Ljouwert. Daar komen zo'n 200 hackers bij elkaar om nieuwe concepten te ontwikkelen voor de geestelijke gezondheidszorg. Deze hackers zijn geen digitale inbrekkers, ze gebruiken hun computerkennis voor wat oors. Wij willen juist voor de samenleving betere dingen bouwen en dus eigenlijk meer ethisch hacken. Waardoor je de samenleving beter maakt en wel signaleert wat er fout is in een programma, maar dat ook daadwerkelijk signaleert aan het bedrijf of de instelling of organisatie. De hackers in de Oude Feestnis krijgen een aantal opdrachten. Daarmee moeten ze 24 uur aan de slag. Doel is dat de GGZ er uiteindelijk wat mee kan. De meeste opdrachten blijven geheim, maar één mag ik er wel vertellen. En dat gaat over het Jelgerhuis. Hier komt binnenkort een nieuwe intensive care kliniek. Daar zijn we bezig met plannen. En hackers kunnen bijdragen met mooie innovaties voor die kliniek. Denk aan licht, geluid, reuk. Om zo een omgeving te creëren waar patiënten zich thuis in voelen. Het eerste weekend van september sluiten hackers, designers en developers hadden op. Soms wel met 6 man in een cel. Daar achter de tralies werkt het brein perfect, zo is de verwachting. Het liefst wil je zo afgesloten mogelijk te werk gaan, dus zo min mogelijk bijdingen. Dus echt bezig met jij en je computer en je concept wat je wil gaan bouwen. Dus een cel is ideaal? Een cel is zeker ideaal. En ik ben vaker bij hackathons geweest en echt in cellen bouwen, dat heb ik nog nooit eerder gezien. Dus het is een unieke locatie daarvoor.